Verleden jaar lutst de oude hou in de Simmerwan haast 11.000 bezoekers. Maar de komst van de lift zou dat aantal groeien matten naar 15.000. De glazen lift brengt de meesten naar de nieuwe multimediale presentatie op de eerste verdieping. Onderwijs krijgen de bezoekers alvast de geschiedenis van de oude hou te jaren. Het verhaal over de oude hou en het spektakel over de oude hou, dat begint al in die lift. Dus daarom ga ik heel stadig met die lift omheen. Het is net een lift dat je steeds maar op de hust mogelijke manier boppen binnen. De bouw van de lift heeft goed een jelly het worden en het €100.000 kosten. Omdat het om een historisch gebouw gaat, wie het een drege put. Heel veel discussie gaat het opleveren met monumentenzorg, omdat die natuurlijk op die toer passen. Die zeggen erbij om die toer niks verhoren worden. Dus daarom hebben we gekozen voor een panoramalift, helemaal glas, die dus alleen nog op de vlier fundeerd is en dus rug omheen gaat. Goed 60 geleden ziet er ik al een lift in de Ljouwter Tour. Van 1916 en 1953 had er lift in zitten, kwamen een heel soort bezoekers kwamen daarop al. 1953, ja, door wie het weer wat mij die lift dat kapot weer moest repareerd worden, dus alle keer tasten eromheen. Toen kwamen er in één nek volle minder bezoekers. Na een week wordt de lift officieel in gebruik genomen.